Een naïef Heerenveen hiertje in Ajax hield neer in te brengen. En Cambuur krijgt maar liefst 4 doelpunten in, maar denkt toch zelfvertrouwen in PSV. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Komt die bal uiteindelijk en dan een doelpunt, ja. En dan is het Kudus. Het is al 2-0 voor Ajax. Het is Edson Alvarez in één keer maar een droege knal. Mooie combinatie daar met het 0-3. Ja, je ziet nou de vastzet en een kons en een doelpunt. Nou, een doelpunt van Heerenveen. Doelpunt, Pelle van Amersfoort. Ja, je hoopt natuurlijk nou op goed nice en dat Heerenveen de oorstoot die treffen te pakken heeft. Maar niks is minder hier. Het is een droege knal. Kenneth Taylor. Nou ja, het is een doelpunt van Heerenveen. Het is Sidney van Hooijdonk. De naam is Remco Balk. Ja, het is de 22e minuut. En Cambuur brutaal op vastsprong. Cambuur de Vlater in, dan is het Xavi Simons. Ja, dan is het alweer Janien. Het stier nog 1-1, maar het veroorie Andor, hè? Ik kan heel het vrooien, want het stiert 3-1. Die komt voor, Koppel gaat erin. Ja, het is toch weer een wedstrijd. En het is weer een Johnson. De bal leidt op de stip, scoort Silva. Silva die scoort. Tik, tik, tik. El Ghazi krijgt hem voor de voet. Het is nou echt wel gebeurd, want El Ghazi zet PSV op 4-12. Ja, een heel soort doelpunten dit weekend. Tredje in totaal en de heren, we zullen erom praten. De heren zitten er al klaar voor. Geert van Thun, Roelof de Vries en Andor Faber. Welkom, jongens. Ja, en Roelof, ja, ik zit toch even naar die trui te zien. Ja, zit lekker, man. Zit goed. Ja, complimenten. Mooi schouder in, de streepje. Ja, mooi en truitje. dit is een XL, kan ik die vertellen? Oké. Nee, jou het al vast? Nou ja, nee, ik wil eerst even zeggen van complimenten, want we weten het kind oors. Vlien weekend hebben we er een paar flauwe grappen maken. Toen hielden ze een soort van hammamdoek met een paar mouwen erin. En dat zitten we nog net met wan. Daar bieden wij excuses voor ons, toch, Geert? Ja, Want we willen hier bij de podcast gewoon zwaartje van een veilige werkomjouwing. Ja. En dus we zullen geen vervelende opmerkingen meer maken. Nee. We hebben de hoofdredactie het nog even tocht om aftreden. Dat heeft uiteindelijk net die in, omdat Arjen en ik toch zijn van wij bert het zelf del. Nederige excuses. Nederig. Maar in dit geval die trui snap ik het wel. Ja? Ja, dat wie wel een beetje zo dreun die trui. Dat wie een beetje dreun. Ja, wie wat grut. Ja, wie wat grut. Nou ja, goed. En daar hebben wij toen een prijsvraag hebben we daarover geboend. Ja. Nou, de mailbox ontplofte bij Omroep Friesland. De mails Ja, ik heb er een peer uitprint. Honderden mails. Hallo, maat van de trui van Roelof is L, maar liek het wel XXXXL. Dat zei het Luke Smit. Nou goeie, de maat van Roelof de Vries zijn trui is vanzelfs XXL. Dat wat melden vanuit Gautum. Dan is dit, goedemorgen, ik ga voor de maat die niet als optie is gegeven. XXXL. En de laatste, als verste kijker van de Sportcast heb ik gisteren gekeken. Ik denk dat het antwoord op de prijsvraag XXL is. Voor de kijkcijfers zou het wellicht ook mooi zijn als Roelof volgende week zijn Heerenveen pyjama's aantrekt. Goed, dat zou het Douwe Jens Steensma. Maar goed, uiteindelijk, wie dus de goede maat, wie? Ja, ik kreeg die trui on. Ja? Ik vertelde hem, hij had met me in op vakantie werd in Spanje. Die nam een mooie trui van mij, wel leuk, doet dat trui on. Gestreept Maar trui, kwam ik al, die kwam on, zei mijn vrouw, hij is wel echt aan de grote kant. Maar, nou ja, oké. Ik ging net naar de maat, jongen, ik had geen idee. Maar toen zeg ik het jongens op televisie, dacht ik, nou, dit is inderdaad wel een XXL. Maar dus, hij kreeg me een kaartje, jongen, ik dan het jongen. Het wie, dan komt hij. Een XL. Een XL? Ja. Nou goed, de kaartjes binnen net van Stuart naar Pietie Viersinga uit Kolmersweg. Want die hier XL instuurt. Ik dacht eerlijk zo dat het XXL... Dit we het zo zeggen, we verzanden wel eens wat in de X'jes vorige week. Dat goed, Zo heeft dus de kaartjes, jongen, en hier niet het verkeerde antwoord. Geen antwoord. Nou, misschien kan Pietie uit Kolmersweg de kaartjes voor omsturen. Als ze maar een mooie snijden met je hand had. Nou ja, Pieter is een fan. Dat vrezen we dan ook net wist. Maar goed. Jongens, een paar stellingen om deze uitzending mooi door te zetten. Lekker man. Roelof, Tom Haaien, je hebt altijd in de basis bij Heerenveen. Ja. Ik zet hem erachter. Andor, Remco Balk is een parel in het Rjochterietje. Nee. Heel 4. Geert. Je zou dat. Kom op waarom. Geert. Ja. Net Heerenveen, maar Ajax speelt het leukste voetbal van Nederland. Ja, dat liep mij wel, hè? Ja. Roelof, Sarawi hiet in Ajax een rode kaart aan matten. Ja. En de laatste is van Geert. Cambuur pakt uit de komende 2 wedstrijden in Excelsior en Emmen maar liefst 6 punten. Hoppa, doen we. Want ongebrek je in zelfvertrouwen, Geert? Geen enkel. Of voor zelfvertrouwen in gebrek.
Dat zou ik nog zomaar kunnen. Ja. Nee, ik wil het niet om in gebreken hebben, want dan wordt het een hele lange podcast. Nee, oké. Maar van, want dit weekend... Cambuur, die pakken nou daar. Dat laatste kans, ja, het viel goed. Het viel goed. Ja, maar dit weekend spelen Cambuur in de nummer 4 van de Eredivisie. Cambuur is zelfs de nummer 8. Maar Andor... Het verschil zeg je net al. In de eerste helft zegt het verschil? Nee, maar wat kregen ze kansen, hè? Ik hier net toch dat Cambuur zoveel goede kansen krijgt in het Philipsstadion. Je weet dat PSV defensief wel kwetsbaar is. Maar Remco Balk twakken 1 op 1. Maar hier die vierste gehaast zit. Want hij alle tijd om die bal om te nemen, een hoekje uit te kiezen en Cambuur nog voor het skoft op voorsprong te zetten. Maar die Balk is in de vorm van zijn leven. Balk speelt een prima wedstrijd. Ja, ik denk dat hij zijn beste wedstrijd bij Cambuur wie. En het goed dien. Dus ik denk dat die komende Snij spelen ze in Woudestein, op Woudestein in Rotterdam, dat die weer spelen. Want ja, die had echt zijn visitekaartje al, joen. Is dat echt een pareltje van het rechterrecht? Nou, dan zat ik direct op bestelling zei nee, want hij had nou een goede wedstrijd spelen. Maar natuurlijk iets. Rafael van der Vaart, zei dat juist, hè? Studio Sport. Ja. Ik denk wel, hij had wel echt een omslag maken. Want er zit wel een oren Remco Balk op het veld als in de eerste seizoenshelte. Toen nog een huilenbalk. Toen winnen collega's hier aan deze tafel die hem Remco Huilenbalk nemen. Heel flauw. Sander van der Heijden zei van, ik zou hem zelfs op de training net opstellen. Nee, en hij voel ik wel op, maar van die maniertjes. En altijd om een kaarten vregen. En altijd dat verongelijkte gezicht. En trolrollen, wie als er net vol onhoorn is. Ja, het lijkt dat er echt wel een omslag in maken is. De technische staf het behoorlijk mij hem ondergong west. Hij scoorde nou ook weer de 0-1. Nou, ver het wie pas zijn eerste competitiedoelpunt. Ja, serieus. Ja, dat klopt. Ja, dus hij had in de beker gescoord. Dus, en hij scoorde het in AZ. Een hele mooie goal, maar die was doorgekeurd. Dat klopt, ja. Dus, hij had wel vaker gescoord. Hij had wel vaker gescoord, ja. Hij scoorde ook in een oefenwedstrijd in Almere, weet je wel, bij de Altas Velsis. Ja. En dat hij eigenlijk de enige 40 minuten van we zeiden, nou die Balk zit er net zo gek uit. Dan toch wat we. Als ik het zei, is Balk echt een doelpuntenmachine. Eigenlijk wel. Nou, dat denk ik net. Maar hij zoekt eerst eigenlijk net iets mooi van. Nou, in principe stiert Michael Breij op dat plak onder de rechterboetenkant. Alleen nog Breij die is blessure rekken. Dus die kon net mij, want dat wie eigenlijk vreed al min of meer duidelijk. Alleen ging ik persoonlijk eigenlijk verwacht dat Mees Hoedemakers weer spelen. Die kwam rond van de schorsing. Die kon dan op het middenveld met Paulussen en met Van Kaam. En dan hier Navarone voor naar de rechtsboetenpositie taggen kennen. Dat hier ik eigenlijk toch. En dat heeft zo ik vallen in Balk. Maar Balk die zei van ik wil eigenlijk helemaal net. Nee, hij zegt wel omkomen. Ja, even verbaasd niet. Ja, want Michael Breij was geblesseerd, dat wist ik. Dus ik heb de laatste weken ben ik goed ingevallen. Dus had ik eigenlijk wel verwacht dat ik zou starten. Maar ja, je weet het nog maar nooit in de voetballerij. Dus, maar het is wel fijn dat ik mocht starten. En als je dan nog gescoord is, helemaal lekker. Ja, in je hoofd gaat het toch wel een beetje meespelen natuurlijk. Want je wil gewoon scoren als buitenspeler. Want daar sta je voor op het veld. Dus het is wel fijn dat ik nu eindelijk een goaltje mee mag pakken. Ja, dan is het toch wel een opluchting. Ja, eerlijk gezegd wel. Alleen dan krijg je die tweede kans. Ja, dan sta je misschien 2-0 voor, dus dat is alsnog pijnlijk. Ja, dat zei Remco Balk. Want ja, je verliest uiteindelijk met 4-2. Maar als je gewoon optimaal profiteren van alle flaters van PSV, dan hier gewoon volle meer in zitten. Ja, en vooral had je naar het verdedigen van de Sjuggen. Ja, dat vond ik wel. Ik zie het in de perskamer bij Sportclub Heerenveen. Ik denk, ik moet dat toch eens mooi maken, zo'n persconferentie met mij al in de Ajax zien. Nou jongens, dan moet je hem echt gewoon een keer heen gaan. Nou ja, ik wie er ook dus. Ja, dat is dus slecht. Nee, dat wist er net, want dan wist dat zie ik nog meteen. Ja, oké. Dan kwam het binnen, toen weer het al heel op. Het is een soort, dat is dus de slechtste vorm van cabaret, hoe ik ze dit betekent. Want waarom? Nou, dan komt er dus de trainer van Ajax, John Heitinga, komt binnen met aan zijn zijde een perschef die duidelijk een zagrijnige bui heeft. Misschien is die man altijd zagrijnig, dat zou kennen. Ik ken die man net. En die gaat zitten en die zit om hem en die denkt van, hoe ben ik hier zo rap mogelijk weer bij? Dus die beperkt alles en dan komen de vragen. Nou, maar Mike Verwij van de Telegraaf eerst vraag. Freek Jansen van VI, volgende vraag. Oké, AT5 nog even, oké. Nou, daarachterin nog even één en dan gaan we hier weg. Dan gaan we hier weg. Nou, oké, 1 vraag, 1 antwoord, wegwezen. Dan komt er een orenperschef. Ja, het is niet te geloven. En die komt, maar een speler van Ajax. Mike Taylor. Mike Taylor. Die Taylor is een leuk jonkje ouder, dus een spontaan fancy nog wel. Toch niet helemaal verpest. Nog niet helemaal verpest. Ja. En die fan die flikt hetzelfde kunstje. Mike Verwij, Freek Jansen, AT5, nog 1. Dan gaan we hier nu weg. En binnen 10 minuten, 4, 8 minuten is alles. Het is een verplicht nummer.
Ja. Ze jassen het er even doorheen en het is jassen- eigenlijk heel vervelend. maar ik denk Zij dus- vinden het eigenlijk maar vervelend dat ze de pers... Ze vinden dat uitermate vervelend om de journalisten te willen staan. Ik denk, je zult toch door die volger werden van die club. De kist die in fatsoenlijk even... Nee. En Ajax bepaalt waar er aan de tafel komt, hè? Nou is de trainer. Dus de eerste persvoorlichtertje 1, die zei het... en dan doen we nou dit, en dan komt die en dan die neemt Taylor mee. Punt. Ja, maar we willen helemaal geen Taylor. Nee, dat is compleet absurd. We willen helemaal geen Taylor. Nee, we willen Kudus. Ik wil bijvoorbeeld. Kudus. Er Ja. zit wel een verschil tussen Ajax en Heerenveen bijvoorbeeld. Zo bij Heerenveen is elke vreedvare wedstrijd zitten mijn collega's van de kranten en Arie en ik vaak zitten erin. En dan eens een keer in je van de VI, misschien eens een keer in je van de Telegraaf of van de NOS, maar houdt ik wel op. Dus daar binnen het ze volle. En bij Ajax zitten er wel altijd een 10, misschien wel 15 verschillende journalisten met camera's. Ja. Dus ik snap wel enigszins Ik ook wel. wat ze toch. Ik maar vind ik het helemaal niet mooi. Dat zagarijn en Maar het ik noem het zagerijn, maar ik vind het werkelijk een diep misplaatste superioriteit wanneer die meesten aan de tafel zitten gaan. Ja. Sodemieter ik maar op, joh. Ja. Hoeft van mij net. Pieter, is wel Ik- grappig, want hier is kijken hoe het persmoment bij Heerenveen. Oudoen Vreed. Normaal gesproken zitten we daar met Sander de Vries van de Ljouwte Kranten. En inderdaad Reon Boeriga van VI. Maar die wien er nou net. Want ze hier een vrijgezellenfeestje. En een kameraad van hun, die is docent in Ljouwert. En die zal trouwen uit 2 weken. Ik heb begenadigd voetballen trouwens, van Riepcheck Traaien. Oh, dat Ja, is even dat zeker. benieuwd. Ja, dat is- Ik ga nog beelden van hem zien. Hij moest een baltje heen gaan. Dat is correct. Dat ken Kan ik het dus net. verder of via Maar goed, hij zit voor de klasse. Hij is docent skiëtnis. Ze hebben hem met een list hebben ze hem uit de klasse hellen. Want de directeur van die squalla zit ook in het complot. Toen hebben ze hem een Heerenveen tenue, hebben ze hem onlutsen. Toen hebben ze hem in een busje treun. Toen hebben ze linea recta naar Heerenveen te rijden, naar het Abelense stadion. Toen kreeg hij een bal. En toen moest hij dus in Heerenveen tenue een bal heen horen, wat hij dus net kon. Bij het beeld van Abel Enstra. Nou, dat wie al die hilariteit alom. Op dat moment komt dus echt Kees van Wonderen naar Boetenta. Die denkt, wat is hier alweer voor kabaal? En dan is daar dus die Cambuur supporter. Want die man die trouwens is een echte Cambuur supporter. Die zit er dus naast het beeld van Abel Enstra. Geheel in Heerenveen tenue. Een selfie. Mike, de trainer van Heerenveen, Kees van Wonderen. Nou, die echt heel Zie erg dat grappig. Scholten weer. De kist hem wel, toch? Ja, ik ken hem wel. Oké. Ja. Maar ik denk misschien wel hij wel anoniem blijven. Oh ja, dat toch. Maar ja, Ik goed. denk dat dorst net is. Voor het eerst dat ik denk, dit dorst toch vrij net. Ja, Want meestal is het inderdaad, onbeschaamd. En Dit is toch wel die naaie bedrijfspolicy van ja, Arjen de die kist die het krijgt merken. ik Nee, vieren. maar Ja, bij Arie en ik hebben echt een serieus gesprek met de hoofdredactie, jongen. ik verneem het. Die Ja. Sjoerd Otter zei, jongens, nee, wij passen Wij passen zoon. Complimenten. Maar goed. Jammer. Ja, dan komt Roelof Verhoorn en dat is dan weer toch wel een beetje jammer. Nou, Nog even weer waarom komen op Ja, want Cambuur. ik zie het in mijn hele betoog waarom ik toch dat hoedemakers spelen zoen. ja, maar waarom zo hoedemakers volgens Ja, mij? maar echt zo even goed vanuit maken ze weten dat wel. zo. Dat denk ik Jim, dat wil je hem heel graag weten natuurlijk. Nee, ik dacht dus dat hij spelen zoen, maar de technische staf die Dat wie zei net zei. Remco Balk die klopt op de deur. Hij liet hem Shen in invalbeurten en ja, ze vonden dat hij er net onderuit koer. En hoedemakers die skienden het ik te begrijpen, die zei ja, ze willen dat doen hier het middenveld die er goed. Dat wie ik een argument van Ulte, dat hij voor net weer naar een orenpositie helly woer, want die spelen goed zien Voor go die goed van het middenveld. Ja, daarom dus dat wie de K van Balk. Maar verneemst u dan echt nou dat Cambuur echt beter begint voetballen? Ja, ik verneem dat die stijgende lijn, dat die erin zit. En die En is dus zal hij die hele belangrijke wedstrijd in Excelsior zal hij net een heel soort verrooien. nou, denk ik net. Er is weinig onleiding om dat te denken. Maar, Ja. maar van Kaan, Paulussen en dan voor, dat spelen toch, dat is wel lekker, toch? Ja, Paulussen is echt de controleur. Ze spelen maar de punten achter. Ja. Hester maar in punten achter. Dus 2 jippen middenvelders. En dan is Van Kaam is een van die 2 en voor is de Oris is maar. Maar het zit er gewoon. Zo Ja. waarom, ik snap het wel. Oh ja. Nee, oké, wij snappen het al hier. Nee, Het is mooi. prima te volgen. Ja, Ja, dat want is het komend heel goed. weekend in Excelsior, dat is natuurlijk een hele belangrijke wedstrijd. Misschien wel, Cruciaal. misschien wel Ja. cruciaal. Ja, Cruciaal. misschien wel een cruciale wedstrijd. En nou ja, daar is het echt goed naar ouder in van de wedstrijd in PSV. Mooi. Trainer George Ulte. Hoe belangrijk worden nou die komende 2 duels? Ja, ik moet hem toch vragen. Ja, de vraag stellen is hem beantwoorden. Ik denk dat ik de vraag ga krijgen of ze cruciaal zijn. Hans, Zijn ze cruciaal? do or die heb ik ook al gehoord. Ja, weet je, dat weet iedereen. Alleen het voordeel is dat je als je een jager bent... Kijk, achter je staan heeft heel veel nadelen. Maar er is één voordeel, je kan op iedereen jagen. Niemand staat onder je. Je hoeft nooit te kijken wat er onder je gebeurt. We kunnen alleen maar omhoog kijken. En het vertrouwen komt wel denk ik met de laatste wedstrijden, de laatste weken. Elke keer weer. En dat is nu moeilijk. Want nu voel je je slecht over de nederlaag. Maar als je morgen gaat terugkijken, of straks in de bus al... haal je er ook heel veel goede dingen uit. En dan weet je tegen een topclub... Ja, is het net iets moeilijker resultaat halen. Maar zaten er heel veel goede dingen bij. Die je vertrouwen geven naar de komende 2 finales. Ja, Oh, kijk, Finales. het is niet cruciaal, het is net do or die. Het zijn 2 finales.
Ja. Hij heeft wel humor, Ulte. Hij zegt er wel fleurig uit. Ja, nou ja, Ik denk 4 Lach het eronder. Lach het eronder. Lach het eronder. Ach ja. Maar goed, Cambuur gaat in elk geval mij zelfvertrouwen aan zijn richting Rotterdam. ja, omdat gewoon dat spul elke week beter wordt. George Ulte neemde de vergelijking met Ajax begin februari. Hij zei, toen stien wij als figuranten op het veld. Ja. Nou ja, dat weten we al hier nog. Nou, die Cambuur voetballen serieus mijn oren topploeg uit Nederland. Dus ja, het is gewoon, maar de weken wordt het beter. Spelers die 4 jaar goed. Johnson werd belangrijk bij een doelpunt. Opbouw van achteruit. Nou ja, het ging mis bij Paulussen bij het eerste doelpunt. Maar ja, die opbouw, risico in de opbouw zit erin. Ik word eigenlijk ook steeds positief. Ja, je vreeg je bijna al, hoe zou dat in Rotterdam wezen? Is dit een bruggetje? Voicemail. Oh, de voicemail erop. Ja, we volgen eigenlijk Belly bij Marinus Dijkhuizen. Maar ja, we hebben de voicemail erop, jongens. Dus we moeten even geduld hebben. Of praten we dit gewoon vol? Dit praten we gewoon Ja, vol. want trainer bij de Rotterdammers is Marinus Dijkhuizen. Of staat ze in jouw season? op dit moment. Laat een bericht achter na de toon. Daar is hij, ja. Voicemail. Voicemail. Ja. Nee, zij in jouw season Marinus Dijkhuizen. Gaat net zo goed bij Excelsior na de winterstop. Ik denk, laten we maar even nice beginnen. Misschien dat hij aanval opneemt. Nou, Denk dat Dijkhuizen dat ik een cruciale wedstrijd vind? nou dat denk ik wel. Nou, maar dat zullen we maar eens misschien vrezen. Ik vrees het me af, want hij had in een interview dit weekend heb ik gelezen dat Excelsior, dat hoeft hem net zo druk te maken, had niks te verliezen. Want? Nou dan, Ja, we hadden op deadline bij degradatie. ik vind het een gekke uitspraak, want volgens mij had hij alles te verliezen, want die zak als een baksteen op de ranglist. Ja, De druk is heel oors daar natuurlijk. Als ze degraderen is er steeds een keer de menigte van het stadion. Misschien bedoelt hij dat. En maar het is heel oors natuurlijk als Cambuur, wat eigenlijk al maandenlang onder ons staat. Ja. Wat eigenlijk, amper perspectief had. Dat wordt heel iets beter. Maar Excelsior, ja, die had gewoon niet linker richting stond. Wordt het in punten voor Cambuur? Toch helemaal niks? Hoe is dat net? Nou ja, Dus zij kijkt dat ze 6 punten pakken. nee, maar die 6 punten. Dan verhoort wat. Maar je zult toch eens een keer punten pakken, man. dat klopt het. Nee, maar nog wel wat bij. Ja, hier redden ze het net mij. Nee, dus, Dat bedoel ik dus. dat is ik zo. En is toch cruciaal. komt het dat wint toch 12 finales. Hing het Maar ik al? begreep bij MNX zelfs. Hing het die al, jongens? Hing het die al? Nee, hij hing het nog net. Maar dat Jervaas verzels wanneer het Marinus Dijkhuizen in de studio aan zijn inbelly zelf. Ja, heel spannend. Even een quizvraagje, jongens. Oh, quizje, altijd goed. Altijd leuk, toch? Altijd leuk. Bij welke drukken? Of? Eerst drukken, ja. Eerst drukken, ja. Oh. Dus een hand op een knop. Ja. Bij welke club speelt het Oegelumba? Geert van Thun. Ajax. Dat is goed. Ja, want Oegelumba. Heb je met jet, jongens? Nee. De naar je onweest? Ik zie het in de auto, dus ik kan niks jet. Nou, Geert, lees het maar uit. Wij zochten om Bessie op een opstelling van Ajax. En dan zei de mensen, er staat Oegalumba. Echt weer. Ik zeg, Zelf in ik ken Oegelumba. het niet eens, jongen. Ik zei, dat is Bessie. Dat is Bessie. Misschien wie hier toch al die flaters die hij in het begin maken heeft, heel vaak wutgrapjes maken, hè? Bessie en Adriaan. Dus misschien is hij dan ook kleer mooi. Ja. Maar ja, Oegalumba, dat liep het dan weer op Oompa Loompa. Oompa, ja. Dus ja, dan hebben we Willy Wonka natuurlijk. Bij PSV Cambuur die op het opstellingformulier Simbassa. Nou, dat wie dan weer iets makkelijker te zien waar dat dan weer is. Nee, precies. Ja. Lion King. Maar Nee, goed, dat jij is een hele vindt leuke hier vraag. niks in te brengen, hè? Dat is de wedstrijd, Jongen Roelof. Ja, zeker. Hier niks in te brengen in Ajax. Nee. Ik vond Ajax wel goed. Ajax vind ik wel fantastisch, hè? Misschien wel. Nee, net de leukste voetballende ploeg. Nee, dat is natuurlijk maar wel, Sportclub Jereveen. en dat is dan wel wat ik dan wel weer eventjes uit die persconferentie halen heb. Volgens John Heitinga de beste 30 minuten, eerste 30 minuten van dit seizoen. Nou, ze voetballen echt goed. Jereveen wie min, maar Ajax wie heel goed. Zij die En inderdaad dat is waar ook, ja. geworden. Dat inderdaad. Maar Jereveen stelt wat tenminste in hoor, hè? Want je kan maar wel een duel aangaan, hoor. Dat is helemaal niet erg. Nee. Oh, jongens, wat liet ze raar troeven. Ik vond Kudus echt Maar fantastisch. Kudus wie fantastisch. Ja, en Bergwijn, wie op de eerste wedstrijd van dit seizoen hij waardeloos, die spelen ik weer geweldig. Ja, spelen Ja. fantastisch. Ja, want we hebben van dat- Ewijk ja. hebben we natuurlijk een wekenlang altijd Ja. ophimmelen. Maar die hier helemaal niks te zeggen, hè? Niks in te brengen. Nee, wie zelfkritisch ik, hè? Ja, Maar- wie is zelfkritisch. Maar ja. Ajax wie dus echt vind je weer fantastisch. Het is weer nou, wat was Nee, was dat vreeg ik. Dat zij het kijkt, toch? Maar daar hangt het boven Ja. de markt, hoor. Nou ja, Ja. nee, want het... Ja, weet je toen in discussie hoe Jereveen en Cambuur. Nou ja, precies. Het is wel heel toevallig dat Ajax altijd zijn Ja, Jereveen dat is de wedstrijd krijgt. met Sion. Echt Dat is de enorm wedstrijd met goed. Sion. Nee, daarom vreeg ik Oh, het. Want ik wat zit in de lul. auto. Ik vreeg je het om mij. Weer een domme opmerking. Nee, ik vreeg Nee, je we het blijven om wel mij. fatsoenlijk. Ja, want Ja. wij hebben collectief hallo. excuses maken. Bedrijfspolitie. We hebben, Ja. we hebben beloften die naar de hoofdredactie, jongens, maar we wel even uitkomen. Daarom vreeg ik het aan mij. De was de wedstrijd was, jongen. Ja. Had Ajax dus weer echt zo goed. Ajax die heel goed. Ja. En
Heerenveen wie is de jaloeren echt heel zwak. Veel pech voor ja, Heerenveen ik, dat het altijd in Heerenveen dat Ajax zo geweldig goed is. Maar ja, dat... Dat is Wat trouwens cruciaal weer, vond ik eigenlijk, dat Heerenveen voetballen, die beginfase, de hele prille beginfase, dus dat is maar de eerste 10 minuten, best wel goed. Ajax zet heeg druk. Ja. En vooral Heerenveen had keersen van een heel soort voetbal op het middenveld. Met Rami Al-Hash. En de echte goeie voetballers bij de Chimpartij, die weten eigenlijk van, oh ja, dat is een goeie. En dat weer mooie duels met Alvarez en Al-Hash. En die Alvarez, die joeg hem een koekje Ja. op een ronde van de eigen sectiemeter. Hij kwam er echt weer met waai. Alvarez, kun je geen gele kaart, onbegrijpelijk. Nee, echt absurd. Al-Hash hebben we er net mee jongen. Nee. Echt, Die zijn destijds Maar wie wel wisselen. beuk, hè? het wie echt een Hij gemene pakt beuk. hem echt onweer. Ja. Dat is echt een viespeuk, hè, die Alvarez. Maar ja, die was wel graag in je team, hè. Dat is Zeker. van die voetballers die de horst van als die in die ploeg zitten. En Zeker. dat is een ogrieselijk hekel om als het gym maakt. Nou, dan is het goed. Zo is het. Het is een rotzak. Nou ja, goed. Heel Heerenveen wat spelen in elk geval een dramatisch eerste jeluren. Uit zijn dan die eerste 6 minuten. Maar dat vond trainer Kees van Wonderen eigenlijk wel. Ja, dat we aan het watertrappelen waren, zeg maar. Tegen een heel goed Ajax. Waarbij we eigenlijk op bijna alle fronten werden afgetroefd. Ja, en dat verschil heel groot werd. En dat is jammer, omdat je hoopt en denkt dat het verschil kleiner zou zijn. Ook als je kijkt naar de laatste weken. Maar dat verschil werd heel snel gemaakt eigenlijk. Met 20 minuten stonden we al met 3-0 achter. Ja, dat is best pijnlijk, zeg maar. Ja, dat wil je niet. Dus ja, dus dat is een pijnlijke constatering. Ja, wat voest je van de opstelling, de beginopstelling van Heerenveen? Nou, Heerenveen kiest er echt voor om een voetbaltje in te zetten. Hè? Dus daar werd Kees van Wonderen en ik kon orenploegen het echt goede Ajax er vaak voor kiezen om dan 4-3-12 te spelen of verdediger concept en compacter. Kees van Wonderen nou voor om, en dat vond ik vooral wel logisch, om er meer voetbaltje in te zetten. Dus Dus toch vreeg je een probleem. En als je alleen nog gaat zoeken naar de begrutting, dat lees je toch altijd uit in een Ajax? Nou, ik snapte dat in dit geval wel met Ajax natuurlijk wel echt in de middenfase zie het voetballen dat ik net echt om te pas kwam. Ik nog 6 wedstrijden over Riegen onder John Heidegger net meer verlengen. Ja, maar dat is zoals Correa inderdaad zou scoren bij journalistiek. Trouwens van Union Berlin ik verlen. Maar zo goed voetballen ze ik nog altijd net. Er zit wel iets van een stijgende lijn in. Het is wat degelijker bij Ajax weer de laatste tijd onder Heidegger. Maar geweldig is ik net. En jij vindt juist voetballen de stijgende lijn te pakken. Qua resultaat nog net, maar voetballen jongen wel. Dus dan snapte ik wel dat hij dat het zien oorzetten. Maar het weer misschien achteraf wel een beetje naïef om bijvoorbeeld toch te spelen met een Al-Hash en net maar gewoon van Amersfoort en dan van Hooydonk in de spits. En want die Al-Hash weer natuurlijk verdedigend wel een probleem. Die liet die man gewoon nu recht waarin. Ja, dan had je wel een probleem. Ja, en dus zou het om het begin van deze uitzending van, je moet er altijd Tom Haaien in de basis zetten. Ja, hij had wel even een iets mindere fase hoor, vond ik Tom Haaien in het seizoen. Maar ik vind hem wel heel goed. Die vrije trap van hem ben heerlijk. De scoorde van Amersfoort natuurlijk in die goal uit. En die twaalf van Hooydonk wie denk ik uit die vrije trap was. Nee, die wie van Sarawi. Oké. Ja, en ik vind Tom Haaien gewoon een hele lekker voetballer. Maar Jonker dat het een lekkere voetballer is diegene die wil gosjouwt op het middenveld. Je wil het toch wel zo graag zo'n speler erbij hebben op het middenveld. Die altijd gosjouwt. En dat is wel ten opzichte van een Tahiri en een Olsen wel een verschil. Die kwaliteit dat hij wil, die hij wil levert. Dus dat is wel lekker. Zo de beginopstelling, Geert? Ja, ik vind die Haaien, die mag altijd opstellen in Ajax, vind ik. Dus, maar ik moet eerlijk zeggen, dat vond ik dan weer wel goed van Kees. Want jij bent tenslotte wel de secretaris van de Kees van Wonderen fanclub. Doma is dus gewoon Kees. Dus ik mag dan gewoon Kees zeggen. Dat hij na 26 minuten in de reventrij al hel en trein erin zegt. Oké, signaal. Ja, Nu, daar wie het ermee om te dwalen. Nou, houd het op hier. En dat vind ik sterk. Ja, maar waarom dan toch weer Al-Hash er al helje? Ja. En dat vond ik juist echt wel mooi bij Studio Voetbal. Want ja, dan steen je dus met trein al achter. Ja. En een bal op papier. Dus eigenlijk die verdedigers, die verzaken. Ja, die verzaken. Maar wat helpt hij er al? Ja. Of volgens de middenvelders. Ja. Ja, maar de verdedigers verzaken. Er kwam safvolle druk op het middenveld, omdat Ajax met zo makkelijk onderuit voetballen. En omdat, wat ik zeg, een Al-Hash en een Olsen te vaak man erin
toen kwam er zoveel druk op die verdediging. Dat het liep alsof ze als een mes door de boeter in de verdediging roepen. Maar dat lag natuurlijk net alleen nog maar om de verdediging. Ik bedoel, Van Ewijk wie ik net altijd even scherp. Dat klopt. En Waarom we hebben nou- Bergwijn nog net niet. Maar die weer natuurlijk fantastisch in de eerste jaar. Ja, die wie echt heel goed. Die wie echt En ik speel natuurlijk een fase met 12 man. Want hoe Saroui die bal inlevert bij die goal. Ja, ik nog eens. Ongelooflijk. Maar ja, en dat we toch Oussaroui hebben, hij hier eigenlijk een rode kaart aan hadden. Ja, en dat wie die stelling krijgt. Ik twijfel wel een beetje omdat er weer nog wel iemand in de verdediging die is erbij zegt. En dat is de vraag een beetje hoe die er nog bij komen. We toch stellig is dat het een doorgebroken man weer, ja of nee? Ja, er winnen twee situaties. Want hij had een keer een gele kaart gekregen. Maar laten we eerst naar de eerste situatie. Ajax krijgt een strafschop. En dan krijgt hij een gele kaart. Ja, hij krijgt een gele kaart, Saroui. Maar die strafschop, dan wordt hij door de vaart naar het scherm te roepen. En dan gaat de penalty net terug. En hij jouwt een gele kaart omdat hij ook een penalty jouwt. Ja, het oorzaak is dat de double punishment of triple punishment. Ja. Dus dan jouwt hij een gele kaart. Maar dan wordt die penalty, die gaat dus net terug. Eigenlijk hier die daar terug een rode kaart aan had. Want het wie wollend ontnemen van een echte directe scoringskans. Nou, volgens mij klopt dat net helemaal. Omdat die triple punishment regel die had in dat als je van de bal gist in het duel, dat je net een rode kaart krijgt. En hierbij, hij ging net echt van de bal, toch? Dus had je in je vast horen, dan wil je daarvoor straft. Maar als het een sliding is richting de bal, ja. Dan krijg je een rode kaart. Nee. Dat is inderdaad het verschil. Altijd een voetbaloetreding is of net. Ja, dat is het verschil. Ja. Dus dan maakt het uiteindelijk dus geen verschil of het nou binnen of boeten wie. Snap je het? Nou, ik vind het zeer ingewikkeld. Maar Ja, laten we dan dat gaan naar de begrijp tweede ik wel. situatie. De tweede situatie. Want hij heeft dan een gele kaart. En vervolgens is er een verkeerde paas van Alvarez in de tweede helft. Dan gaat hij hier natuurlijk gewoon shit matten. Maar dan gaat hij voor de individuele actie. En dan liet er een vallen. Heerenveen krijgt een strafschop. Ek die gaat net terug door de VAR. Maar het wie gewoon een vreselijke zwalbe. Dan hier gewoon een tweede gele kaart krijgen matten vanwege een zwalbe. Ik weet net 100% zeker dat de Zwalbe weer. Als ik kiezen, maar zeg ik ja, het wie een Zwalbe. Dus ik snapte wel dat hij hem bij weer omdraaide. Maar is even contact best, want dan in het einde van de actie gaat het knibbeltje van Alvarez er nog iets omheen en rekkert die nog. Nou, ik is net goed zien of je hem rekkert. Nou, dat weet ik eigenlijk net. Maar ik vind het wel raar, want de regel is, de scheidsrechter die jouwt de penalty. En dan kan de VAR hem bij weer omdraaien. Maar de VAR draait hem alleen nog weer om, in combinatie met de scheidsrechter, als hij er 100% zeker van is dat het geen overtreding weer. Maar dus hij maakt het een besluit. Het is 100% geen overtreding. Maar dan is het nevens mij inderdaad een zwalbe. En dan maak je dus nevens mij het gele kaartje aan en reed. Maar als je dus zit van het is geen zwalbe, dan kun je volgens mij net stellen dat het geen 100% wisse overtreding is. En dan hier die gewoon die penalty stil laten maken. Voor de mensen die het nog snappen, mail naar sport@omroepfriesland.nl. Sport@omroepfriesland.nl. Oh ja, maar even... Het kind in de peerwoord, ja? Ik snap het wel of ik snap het net. Dat is genoeg. Sport@omroepfriesland.nl. Dus Anders snapt het wel, hè? Piet uit Kolomensweg, die kunnen weer mailen. Ja, kan Ik wil jou het verkeerde antwoord. Hebben we jou geen kaarten voor Excelsior Cambuur? Nee, misschien wel voor Heerenveen Volendam. Zullen we misschien weer eens een keer kaarten voor Jan Kinder. Maar Wat goed. zo mooi. Het tal doelpunten van Heerenveen, want dat baart wel een beetje zwaar. En voor de winterstop wien dat er 14. Nou, na de winterstop al 23. Het doel zal we vergelijking met de concurrenten, RKC, NEC, Utrecht en misschien zelfs Fortuna Sittard, is ik wel een stukje minder. Dus dat scheelt er een punt. Maar waar kunnen we dat dan ophingen? Tja. Vertel me dat eens even. Dus Geert hoor, dus nee, Ja. Nou ja, Stel ik even zit die binnen de betere Heerenveen watcher als ik, moet ik eerlijk zeggen. Maar we kun je dat dan ophingen, ja. Nou, Noppert. Andries Noppert. Ja, Sven van Beek. ik dacht meer Sven van Beek als Oorsysteem. Andries Noppert. Ja, oorsysteem. Ja. Ja, nee, alle treien. Ja, tuurlijk. Combinatie van factoren? Nou ja, ik vind Sven van Beek vind ik wel een enorm gemis, moet ik zeggen. Ja, maar ik, absoluut. Vooral in de patroon. Ik vind Bruma denk ik net een volle mindere verdediger. Nee. Toch? Ik weet wel net zo stellen dat Bruma... Nee, maar Van Beek... Bruma dat ik net min. Nee, Van Beek, maar wie wil maar een heel sterk seizoen wandelen. Ja. En dan moet Bruma en die moet dan toch een keer inpost worden. Ja. Dat is altijd wel, dat is wel een beetje les. Ja. En denk je hem dat uw keeperke zo'n groot verschil maken ten opzichte van Topper? Ja, net een heel groot verschil, maar ik vind wel een verschiltje. Dus dat is ik wel een factor. Ik vind het een groot verschil.
Zo. Ja? Ja, echt. Dat is wel Die best bal stellig. van, de bal van Taylor, die Taylor Ja. scoorde, Ja. die van boeten de section in de kwartenhoeken, die maakte gewoon net. Nee, in. dat weet ik Dat is wel. gewoon een fout van de keeper. Ja, Gewoon een fout. En ik voelde me een pekertje in RKC, vond ik hem ook net heel erg sterk, Drutjen. Dus op een gegeven moment wie er wel een fase dat we tochten van, nou ja, hij kan. En ik denk dat hij het zelf ook tocht van, mocht Noppert voortgaan aan het eind van dit seizoen, dan wil ik me no Shenlit als eerste doelman van Heerenveen. Maar hij zit nou in een bepaalde fase dat ik denk dat Heerenveen, mocht Noppert voortgaan, dat ze gewoon weer een eerste doelman hebben. Dat denk ik. Zijn contract in Ja. de kort, toch? Dus Van Maus. Mausek. Ja. Ja, volgens mij weet ik eigenlijk net uit te hollen, maar dat weet Roelof altijd, want Roelof Ziek, zit altijd op Google. Ah, je kan even googlen. Ja, precies. Maar uit de laatste 8 duels, jongens, 4 punten, steen het ziende. Ja. Inhellen terug NEC. Gelukkig spelen je het leukste voetbal van Nederland. Nou, dat is Ajax, jij kreeg van Geert. En ze hebben ook wel pech, hè? Dat ze Ajax dan pakken. Ja, dat Ajax correct zo goed het is, werd ze in Heerenveen. Ja, Precies. Dat zit ik net naar. Hing het Dijkhuizen al, jongens? Oh, dat zou toch mooi zijn dat hij daar eindelijk is. Dijkhuizen, ja. Ja. Wat Jesto? Nee, maar volgens mij hebben we nog wel... Ah jongen, toch een oor, man. Door Je een maakt het oor- door. oor- Berry voetbaltrainer. een oor. Een orenvoetbaltrainer? Binnen wel meer trainers, toch? Nou, dat komt heel goed uit, want Pieter Huistra is nou aan de lijn. Dag Dat is Pieter. mogelijk, jong. Ja, hey. Hey, ja, jarenlang in Oezbekistan heeft hij werken bij Paktakor, de nieuwe zoende club. Maar vriendelijke kwam het bericht dat is toch weer een nieuwe club heeft in Indonesië bij Borneo Samarinda. Hoe komt het daar nou te lonen? Ja, klopt. Het is nog iets verder voor Nederland. Dus het is een nieuwe plek. Ik op Kalimantan, Borneo. Het is een ambitieuze club. Ik ben er eigenlijk midden in het seizoen invallen. En direct moest ik aan de bak. Dus we hebben jouw wedstrijd spelen nou. Ja, maar even voor mij nu nou helder van Jim Steen nou dus. Maar nog 4 wedstrijden te gaan, steen je hem op het 4e plak. Ja, dat klopt. Ja, en wat is nou de doelstelling dan? Want maar staan nog kampioen worden? Wat is er nog mogelijk? Nee, dat kan net meer. De kampioen is eigenlijk al bekend. Dat is PSM Makassar. Toen ik kwam, wien we Zegt of Zande. Dus we hebben in die wedstrijd al een aardige progressie maken. Vooral op het veld qua voetbal. En nou hoopt iedereen dat we de hoogste uitslag ooit voor Borneo kunnen bereiken. En dan met Verhegen dan de zegde plakken eindigen uiteindelijk. Oké, maar waarom moest die vorige trainer er dan niet? Ja, dat moest de club regelen. Ja, dan krijg ik geen contact mooi. We kennen Marines Dijkhuizen. Ik kan net Maar bij. trainers, zeker in bepaalde landen, gaat dat vrij makkelijk. De trainer is je onderdeel van de Ja, want hij heeft hele natuurlijk in het groep verliezen. gebeuren. En als een buitenlandse trainer daar net in mooi gaat, ja, dan is 1 of 2 nederlagen is al een reden om eruit te gooien. Ja, want er is natuurlijk vanzelfs al jeder werken in Indonesië. Wat spreekt hij daar zo aan? Nou, in eerste instantie ben de meesten helemaal gek van voetbal. Er komen altijd een hoop supporters die geïnteresseerd zijn in voetbal. Ik heb toen ik technisch directeur in Indonesië wel eens uitzocht. En daar bleek het dat, ik geloof dat het Ghana weer, of een van die Afrikaanse landen, dat Indonesië op de 2e plek stond als het ging om interesse in voetbal. En dat merk ik toen, dat merk ik nou. Voetbal is enorm populair en ja, het een hele grote groep volgers die het voetbal echt op de voet nauwlettend in de gaten hebben. Ja, want u verkocht stadions toch? Echt, maar hebben het echt over meerdere 10.000 mensen elke week in die stadions, toch? Ja, normaal gesproken wel. We hebben dit hier in Indonesië natuurlijk wel even dat drama gehad, maar de voetbalramp in Malang. Dus dat heeft een hele grote schaduw wel hoe deze competitie gooit. En hopelijk dat volgend jaar weer op een normalere manier kan. Er zijn nou ook nog stadions, vooral daar in de buurt, die zonder supporters spelen. Dus hopelijk volgend seizoen is de ding weer wat meer normaal. Maar het heeft wel een grote impact, Hans. Ja, want het is dus razend populair in Indonesië. Maar kist ook normaal hoe stritten? Ja, het is iets drukker als ik op stritten ben dan het in Tashkent weer. En daar ben de meesten wat minder bij voetbal betrokken. Maar hier merkt wel
hè, nou ik hier 2-3 weken ben, dat er wel wat belangstelling is. Ja, en dan verneemt ze de hoest nooit te betalen in alle restaurants. Kom maar binnen, Pieter. Nou, net overal, maar hier en daar wel, ja. Ja. Oh, dat is toch mooi. Want in de vorige keer heeft hij ook wel eens een keer onjoen in de sportcast van dat is toch misschien wel weer waarom komen voeren naar de eredivisie. Ja, ik heb het wel proberen, maar ja, ik merk wel dat mijn naam in Nederland net meer algemeen gangbaar is als eerste keuze. Als het dat al ooit West is, maar ja, dat is natuurlijk op zich jammer, want ik heb het wel bij verschillende clubs proberen, maar nou ja, ik zit nou in deze contraille en hier is mijn naam goed, dus dat is ik wel op zich. Ja, maar bij welke clubs heeft het bezocht dan? Ja, dat is net zo belangrijk nou, maar... dat vinden we altijd leuk om te hebben, Pieter. In de heren en eerste divisie, ja, die hebben dan horen meegenomen. Nou ja, dat is een goed terug. dat moet ze mooi van. Ik zie daar denk ik goed van sinds het wijze in, maar nou ja, dat is hoe het gaat. Misschien in de toekomst ooit nog eens. Ja, maar nou is dus eerst toch in, wat heeft het voor 2 jaar tekenen toch, of net? Bij Borneo. Ja, Oral hier. Voor Oral hier. En deze competitie dan nog een hier, ja. Oh ja, en dan wil je hem gewoon weer zo heeg mogelijk eindigen eigenlijk. Dat is de doelstelling. Gewoon die beste klassering. Dit jaar wil je hem dus eindig je als minimaal als vierde. En dan tak hem hier mooi gaan voor het kampioenschap. Is dat het doel? Nou ja, de club is ambitieus. De eigenaar is een van de jongste eigenaren hier in Indonesië. Die is ambitieus. En ik ben ambitieus. Ik denk dat wij hebben net de heegste begrutting, maar als we het een beetje slim doggen straks zien op de transfermarkt, dan denk ik wel dat er wat te beheljen is, ja. En of het nou eerst of tweede of derde is, maar in die top wil ik dit team wel zien dan. Er is trouwens een oud Cambuur-speler die nou speelt in de selectie van Pieter Huistra. Even voor jullie de quizvraag wie dat is. Nou, dat zal die onvolle van wijzen, toch? Is dat die blonde jongen? Zo'n blonde jongen. Die links. Jongen? Ja, links. Nee, dat bedoelt Karim Rossi. Die speelt het ook in Indonesië. Nee, trouwens, die is toch net blond? Net bij, die had zijn hier een blonde. Oh ja. Dus, maar wij hebben Lili Pali, hè? Ja, Lili Pali. Nou, je had het altijd vast. Ja, maar dat is misschien wel een beetje vertesspelers, denk ik zelf, of net? Ja, Lili Pali is hier een grote ster. Ja. Het is natuurlijk Indonesische roots. Ja. En ik moet eerlijk zeggen dat hij goed speelt op dit moment. Maar praat je dan met hem in het Nederlands of in het Engels? Ja, ik probeer mijn opzet, want ik heb Diego Michels in mijn team, van Go Ahead Eagles afkomstig. Wat Jerik is de aanvoerder bij ons. Die binnen Stefano Lipalli en Diego Michels ben beide genaturaliseerd tot Indonesië. Maar ik probeer mijn opzet tegen hun Engels te praten, om net steeds met een aparte positie in te nemen. Nee, natuurlijk is het soms wel even leuk om dat te doen. Ja, was dat wat vreemd? Nee, ik zit nog even over die Lili Pali, want die wie bij Cambuur echt geweldig. Maar die moest in die zool weer waarom naar Indonesië. Hè? Hij viel er dat echt als zijn roots, hè? Nou ja, maar moest ik net onderschatten hoe populair die jongen hier is. Die heeft een enorme groep volgers op de social media. Die kennen eigenlijk net normaal hoe zit hier. Iedereen kent hem. Sinds dat hij eigenlijk voor het nationale team uitkomt is, je ziet het overal in heel Indonesië is dat een grote ster. Dus ik kan mij heel goed voorstellen dat hij zich hier als een vis in het water vult. Het is net verkeerd natuurlijk, zeker in zijn positie, om hier te wennen, om bepaalde voorrechten te hebben als het gaat om sponsors en media-aandacht. Ja, dus ik kan me dat heel goed voorstellen, ja. Want volgens de Eredivisie nog, Pieter? Ja, natuurlijk. Ik volg je alles overal op de hele wereld. Ja, nou, de hele wereld zelfs. Nou goed, dan hebben we een cruciale laatste vraag nog voor jou. En de laatste vraag is dan, redt Cambuur het op? Ja, dat zou een aardige stunt wezen. Ze staan er net goed voor, maar als ik de laatste weken de verhalen lees dan, en ik de beelden hier en daar wat zag, dan zit er wel iets verbetering in. Dus, de noordelijke clubs in het algemeen het moeilijk dit hier. Dus...
Arjen Wolgraag, een mooi weg. stellige Ja, ja ja. of nee? Redden ze het op? Nou, dan zeg ik nee. Dat is toch net. Als het stellig moet wijzen, Ja. dan is het nee. Ja. Dankjewel. Ja. Oké, dankjewel Pieter. Een heel soort succes bij Ja, succes. FC Borneo. Succes dit weekendje in PSS Sleelam. Ja, Oh. ja, Sleeman. Ja, daar ben je Sleeman, baaskennis, hè? ja. Klopt, hè? Je bent goed op de heegte. Ja, Roelof altijd, hè? Mr. Google. Mr. Google himself. Dankjewel, Pieter. Ja. Oké, hey, beste de mij. Hoi, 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 hoi. Ja, dan begint het interview, maar van ja, je seizoen is kijk maar goed. Hij had al 28 wedstrijden in orde of zo. Ja, dat is ook zo. Voor hem is het Dit is super. ook sowieso Ja, van mooi. Van hem wel. Dus naar je Ja. bedrijfsport. Is dan mooi, jongen. In plaats Ja. van hem nog gelijk weer op. Ja, ik vind het echt, jongen, het mat wat voorzichtiger, dat jongens. peteert toch gewoon? Echt, het kist zo net. Wij hebben echt afspraken met de hoofdredactie gemaakt. Je mat voorzichtiger, maar ook erom gaan. Hing het, want dat is ook een belangrijke Zult dan net? vraag. Hing het Marinus Het Dijkhuizen? zult toch net? Nee, Oh. die hing het net. Want wat Cambuur jammer. spelen dit weekend dus in Excelsior. Die hadden Vinci in Leuk best om mij Tjink met Rees? Dijkhuizen te bellen. Ja, want dat gaat net zo lekker met Dijkhuizen, volgens mij, toch? Nou, niet van net met zijn telefoonverbinding. Maar Hey, maar uit de laatste 8 wedstrijden 1 punt. ja, Ja, die ook bent niet helemaal over. kwijt. Nee, maar dat is dus ook een verschil. Hing het die jongens? Dat... Ja, dag Marinus. Goedemiddag. Hij is er. Trainer bij de Rotterdammers, Marinus Dijkhuizen. Of zoals ze in Leeuwarden zeggen, Marinus Diekhuizen. Een bijzonder goede middag. Ja, goedemiddag, ja. Ja, we zeiden net in het begin van de uitzending van Cambuur heeft, ondanks de nederlaag tegen PSV, behoorlijk wat zelfvertrouwen getankt. Hoe zit het eigenlijk met jullie vertrouwen? Ja, dat is wat minder, hè. Als je lang niet gewonnen hebt, dan wordt het mentaal wat lastiger. Dus we spelen wel de laatste 3 weken vrij aardig. Dus daar geef ik nog wat vertrouwen op, maar geen resultaat. Nee, want uit de laatste 8 wedstrijden 1 puntje, 2 doelpunten. Kan jij je vinger erop leggen? Wat is er aan de hand? Nou ja, ik heb altijd gezegd, het wordt een lange strijd tot de laatste dag. Want wij hebben namelijk de laatste begroting van allemaal. Dus ik liep ook niet de Polonaise toen we middenmoot stonden. Want ik wist, dan gaat er een terugslag komen. Want ja, veel jongens spelen voor het eerst op dit niveau. Dus dat wordt veel gevraagd van ze. Nou, daarnaast zijn we vrij ongelukkig met 7-8 blessures op het moment. Dus dat is net even te veel voor het mooie. Ja, dus dat zijn een paar dingen. Ja, daarnaast zijn er ook ongrijpbare dingen natuurlijk. Van week tegen Emmen, ja, zo'n gelijkwaardige wedstrijd. Alleen, ja, wij scoren ontzettend moeilijk. Wat Cambuur ook een tijdje gehad heeft en nu wat beter voor elkaar hebben. Wij scoren ontzettend moeilijk. Ja, en dat wordt wel natuurlijk, als je dan 1-8 komt, dan gaat het ook in de kopjes zitten. Hebben jullie misschien Combinatie van factoren. Hebben jullie misschien in de eerste seizoen zelfs ook wel een beetje overgepresteerd? Want nou ja, die wedstrijd van Cambuur tegen Cambuur, die kennen we hier allemaal nog. Dat sloeg eigenlijk nergens op dat jullie die wonnen. Het enige inderdaad met geluk gewonnen. Dat klopt, dat is het enige wedstrijd. De andere waren we zeg maar met name gewoon tegen de wedstrijd die we konden winnen, waren we goed. En die wonnen we dan ook, zeg maar. En dat was ook wel regelmatig dat we regelmatig het corner scoorden. Waar we net het verschil konden maken. Dus de beste Cambuur was inderdaad geluk. En dan andere punten waren wel terecht. Maar ja, overal is het elke week alles erbij zetten om een puntje te halen. En het zit nu echt in de fase dat je denkt van ja, dat is heel lastig op het moment. Ja. Heb jij last van degradatiestress, Marinus? Cambuur komt een heel mooi moment. Cambuur komt een heel mooi moment voor ons. Oh ja? Ja, natuurlijk. Ja. Als je heel veel verliest, dan wordt de statistische kans steeds groter dat je weer eens gaat winnen. Oh. Dat weet je ook. Ja, het komt steeds dichterbij. Nou ja, het is de nummer 16 tegen de nummer 18. Dus wat dat betreft is het voor beide ploegen Cruciaal. Cruciaal. Maar hoe cruciaal is hij voor jullie? Dat is duidelijk, zeker. Ik bedoel, voor allebei is het super belangrijk. En wij kunnen Cambuur op 7 punten zetten. Dus dat is het doel voor ons natuurlijk. En hun kunnen dichterbij komen. Dat zal hun doel zijn. Dus ja, dat is duidelijk wat het belang van die wedstrijd is. Maar dat is mooi. Ik bedoel, het is mooi om wat druk erop staat om te spelen. Dit soort wedstrijden. Dus daar kan ik ook wel van genieten. Je zei al dat jullie hebben veel blessures, hè? Ook cruciaal natuurlijk bij jullie. Komen dat spelers alweer terug voor de wedstrijd tegen Cambuur of ziet dat er nog niet uit?
Nou, Joep is van de week ingevallen, dus dat was sinds 3-4 maanden weer. Dus dat is positief. Ik ben toch bang voor jullie, maar ik denk toch dat Askan er weer gewoon bij is. Dus, daar was ik vooral benieuwd naar. Dat hebben we liever niet, Marinus. Het is een slechte mededeling op de maandag. Ja, nee, ik vond toch een beetje... Dus dat moet ik zien hoe het loopt, maar dat is wel de verwachting. Dus we hebben wel weer wat kwaliteit terug, gelukkig. En wij zijn natuurlijk ook een beetje benieuwd naar onze Friese profvoetballers. Er zijn er niet zoveel, maar eentje ervan speelt bij jullie. Kik Piri. Hij heeft nog geen minuten gespeeld. Lijkt het er nog op dat hij nog minuten kan gaan maken dit seizoen überhaupt? Ja, die heeft vandaag voor het eerst weer met de groep meegetraind. Sinds dat hij gekomen is, heeft hij een paar trainingen gedaan en daarna weggevallen. Dus die zal er zeker niet bij zijn zondag. Maar die is gelukkig wel eindelijk weer aan de groepstraining gehad. Dus dat... hoop ik dat we nog een aantal wedstrijden van hem kunnen genieten bij ons. Ja, nou ja, goed, we hebben het er natuurlijk veel over in deze podcast. Van wie gaat er degraderen? Cambuur, Emmen, Groningen, Volendam, Excelsior. Wie denk jij? Ja, dat zijn wel de 5 ploegen waar het tussen gaat, vind ik. Ik verwacht uiteindelijk dat Vitesse wel gaat ontsnappen. Ik vind de Eagles sterker dan deze 5 ploegen. Dus ik ga zeker vanuit dat deze 5 ploegen het uit gaan maken. Wie 2 rechtstreeks gaan. Nou ja, zoals ik nu ziet, ja, is moeilijk inschatten. Volendam heb ik ook niet verwacht. Ik vind Groningen, die heeft zich echt behoorlijk versterkt in Van de Winter. En hebben best wel een goede ploeg. Dus die zou ook zomaar 3-4 wedstrijden kunnen gaan winnen, denk ik. Met hun kwaliteiten die ze hebben. Dus ja, en Cambuur, wij en Emmen ligt wel heel dicht bij elkaar. Groningen heeft een afstand, dus dat is moeilijk te zeggen. Ja, dus Cambuur, Emmen, Groningen, als ik jouw woorden zo proef. En een van die 3 die speelt dan play-offs. Nou, laat dat Cambuur dan maar zijn. Ja, zolang wij het maar niet zijn. Nee, jullie degraderen dan, Marinus. Sorry. Degraderen? Nee, dat is niet. Nee, zo zei ik het zeker niet. Nee, maar ik zei dat het heel dicht bij elkaar lag. Dus dat is echt niet te zeggen. En inderdaad, het zal afhankelijk zijn van het programma. Een aantal blessures bij mij is natuurlijk cruciaal bij een team. Ik bedoel, dat is nou helemaal zo. Dus ja, ik denk dat het nog steeds op de laatste dag beslist gaat worden. Wij gaan de laatste dag naar Volendam uit. Dus ik denk heel seizoen, daar gaat het beslist worden voor ons. Ja, dan denk je dat jullie 16e worden? In positieve zin. Dan denk je dat jullie 16e worden. En dan de finale van de play-off spelen tegen ADO Den Haag. Dat lijkt me dan leuk. Dat lijkt mij niet zo leuk. Nee, dat dacht ik al. Dat had ik al, ja. Dus ADO staat voorlopig nog niet op een play-off. Nee. Op dit moment helaas wel. Maar wij gaan er nog steeds vanuit dat we het net op een puntje gaan redden de laatste dag. Maar hoe verschillend is het nou, Marinus, hoe jullie naar die wedstrijd toeleven en Cambuur? Want bij Cambuur is het eigenlijk best wel optimistisch en best wel met vertrouwen. Dat vertrouwen is groeiende. Terwijl bij jullie op basis van de ranglijst je zou kunnen concluderen dat dat vertrouwen juist alleen maar wegzakt. Zie je dat zelf ook zo of zie ik dat compleet verkeerd? Nou ja, wij zijn natuurlijk wat positiever, zeg maar, omdat wij hebben de laatste 4 wedstrijden, dat was inderdaad Groningen, die hebben kansloos verloren. Dat was echt kansloos. En daarna hebben we gewoon 3 keer NEC, Sparta en afgelopen weekend Emmen gewoon 3 keer gelijkwaardig geweest aan alle 3 tegenstanders. Dus, maar met name omdat we vrij moeilijk scoren, hebben we daar niks uit kunnen halen. Maar dat geeft ons nog wel vertrouwen. En ik snap, voor de buitenwacht is het natuurlijk met alle statistieken en zo van Nederland op rij, dan zijn wij de favoriet natuurlijk voor degradatie. Dat snap ik. Maar op basis van de laatste 3 weken plus het terugkeren van Azarkan geeft mij wel veel positiviteit. Ja, daar gaat het om. Azarkan, hè. Als je die naam al uitspreekt, dan gaat er hier een siddering aan tafel, Marinus. Maar goed, ik heb nog 1 klein dingetje, want er moet wel een mysterie worden opgelost. Want jullie speelden dit weekend thuis tegen Emmen. Maar jij had een Maar jij had een koffiebekertje van Heracles Almelo. Ja, dat hoorde ik ook voorbij komen. Een staflid van mij zei dat inderdaad. Nee, onze materiaalman die neemt altijd volgens mij overal bekers mee vandaan, waar hij over is. En die heeft een eigen koffiezetapparaatje bij zich. En die zet dan altijd een bakje, als die jongens de laatste half uur aan het voorbereiden zijn, dan pakken wij altijd een bakje van onze materiaalman. En blijkbaar was dat een Heracles bekertje, dus dat komt daar vandaan. Dus het is niet van bijgeloven dat we Heracles hebben uitgeschakeld voor de Eredivisie. Maar dat is gewoon, bij mij was het niet opgevallen, maar
daar komt daar vandaan. Dus het is niet echt een mysterie, maar bij Het is in deze ieder geval wel opgelost. Ja, het is opgelost. Het is opgelost. Oké, dankjewel Marinus. En, Jo, graag gedaan hè. Oké, Ja, tot groetjes. zondag. Hoi, tot Doei. zondag. Hoi. Ja jongens, een belangrijke wedstrijd. Toch? Ja, en mooi dat hij onder de telefoon kwam. Hij kwam toch nog op de telefoon. Ja. Fijn, ja. Dat is toch fijn? Ja. Ja, nou ja, belangrijke wedstrijd. Hier gaat al zijn. Ja, dat zei het al. Ja. Ja. Ik zou zeggen, ik weet niet, Zullen we het nog een keer maken? hoe nemen we dit? Ik zou het een finale nemen. Een finale. Ja. Een finale. Jongens, ik heb ter eindbesluit, waar heb ik ze lezen? Overdenkingen? Overdenkingen. Oh, om het wie kon je Grace Jervin net nog even. Grace Jervin. Grace Jervin, was dat nog wat hoe zei ze? Belangrijke pot. Misschien wel... Nee, voor Grace Nee? wel cruciaal trouwens. Nou ja, goed. Dat is samen kind. Ik heb hier al je papier. Ja, daar ben je jongens. Ja, ja. Weer overdenkingen. Nou, laat ik met die beginnen. Geert van Thun. Ja, jongen. Geert ieder, ja. Tom Egbus of Danny Nelissen? Oh, nee. Laten we daar nog gewoon geen grappen over Ken dat net? maken. Ken dat net? Dat ken net, hè? Deze ken niet. Nee, oké. Links of rechts? Hey, ik ben links. Links. Balk of Mahi? Andor. Zo. Mahi. Mahi. Ja. En de laatste is van Roelof. Een trui of een boesgroentje? Trui. Een trui. Ja, En dan, of beide, mooi hè? het liefst ruim zittend. Ruim zittend. Ja. Ruim zittend. XL'tje? Minimaal. Minimaal XL'tje. Heren, maak je een dankzij jongens. En na je weekend dan weer met een nieuwe podcast. En daar komt mijn dag.